Goedenavond, u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag, zondag 14 november. De laatste race van het jaar willen we altijd graag in een café kijken. En dat zijn we nou aan het doen dan eigenlijk. En dan moet je natuurlijk een biertje bij drinken. En dat toevallig dan voor 11 uur begint, ja, dat is alleen maar mooi. Maar dan bent u zo rond het middaguur al helemaal teut. Nee hoor. Ja, geoefend. Café De Zak in Overzande heeft een creatieve manier gevonden om met de nieuwe coronamaatregelen om te gaan. Het café moet al om 8 uur 's avonds sluiten en daarom zijn de openingstijden vervroegd. Al vanaf 11 uur 's ochtends is het café geopend voor een 11 uurtje. Het is een beetje schrobbelaar met een espressootje erin, een beetje slagroom erbovenop. En dan heb je een heerlijke borrel om 11 uur 's ochtends. Daarnaast geeft het café adviezen voor het omgooien van de dagplanning. Zo zou je tot 2:30 's nachts moeten thuiswerken, daarna slapen tot 11 uur en dan kun je de hele dag het café bezoeken. De vaste gasten nemen dat advies graag ter harte. Blijft u hier nou de hele dag zitten? Ja. Heerlijk, heerlijk. Hartstikke lekker. Voor herhaling vatbaar? 12 uur weer, hè? U heeft nu lekker een biertje en het 11 uurtje. Gaat dat zo de hele dag door? Nee, dit is de laatste. Nee hoor. Weet u het zeker? Ik denk niet dat het de laatste is. Er komen er vast nog wel een paar. Hoe laat krijgt u er wat last van? Maar we blijven zitten en ik kan straks zelf zeggen van daar ging het mis. Het lijkt op speeddaten, maar dan zonder romantiek. AZ-studenten en statushouders zijn aan elkaar gekoppeld voor het Maatjesproject. Het doel van dit project is het helpen integreren van de statushouders. En dan word je gekoppeld aan een maatje en dan ga je met hem of haar aan de slag. Ga je afspraken maken, een beetje hem of haar helpen om in de stad Middelburg en ook een beetje in Nederland echt goed te integreren als het ware. Het is de bedoeling dat de studenten en statushouders 1 keer per week afspreken om wat te gaan doen. Tijdens de kennismaking kwamen ze al snel achter waar de interesses lagen. Ik heb eerst gevraagd van waar heb jij interesse in? En dan gaf ze aan van wandelen vind ik leuk, maar ook gewoon shoppen, ergens wat drinken. En ja, daar gaan we een beetje op inspelen denk ik, ja. Ja, toevallig houden we allebei van sporten, dus we zullen wel een paar keer naar de sportschool gaan samen. Hij houdt ook van voetbal, ik hou ook van voetbal. Misschien dat we daarmee iets leuks kunnen doen, dus dat hebben we tot nu toe al een beetje gevonden. Mocht er uiteindelijk geen klik zijn, dan komt de school met alternatieve activiteiten. Denk aan een bioscoopbezoekje als het nog kan. Of een stadswandeling. Of we gaan een activiteit met z'n ondernemers samen. En daarvoor hebben we ook intervisiemomenten om ze te helpen. Ja, dat contact goed te behouden eigenlijk. Het project duurt een half jaar. Mocht het een succes zijn, dan wil de HZ het wellicht herhalen met een andere kwetsbare doelgroep. Glaaswassers hebben heel wat verhaaltjes te vertellen overal. Die maken heel veel mee op straat. En daarom besloot glazenwasser Ramon van Hagen uit Goes een boek te schrijven met korte verhalen, getiteld Toen, Nu en Ertussenin. Ter gelegenheid van de Week van het Zeeuwse Boek signeert hij zijn debuutbundel in Middelburg. Zijn dit dan ook allemaal gluurverhalen van wat jij allemaal ziet binnen gebeuren als jij die glazen staat te wassen? Nee hoor, dit gaat eigenlijk over het leven, niet puur over glaaswassen. Er komen stukjes in voor, maar het gaat eigenlijk over wat ik allemaal in die 50 jaar, ik word nu 52, wat ik allemaal heb beleefd. Ze konden het niet meer aanzien en wilden liever de zon zien opkomen op een cactusveld. Een cactus heeft tenminste nog wat stekeltjes. Ik ga van je scheiden, kreeg hij uitgerekend op zijn verjaardag te horen. Voordat Ramon zijn boek schreef, had hij nog nooit iets geschreven. Waar komt dat talent dan ineens vandaan? Geen idee, ja. Joost mag het weten. Is er een Joost in de buurt? Nee, ik weet het echt niet. Als ik erin kijk en ik lees het nu zelf terug, dan denk ik, heb ik dat gemaakt? Echt hoe het ook, ja, het is veel gecorrigeerd, ook zelf heb ik er heel veel aan gedaan. Ik ben natuurlijk niet geletterd, maar ja, het klinkt goed omdat het herkenbaar is. Alle hoofdstukken die erin staan, die kennen we allemaal. En voor de sport gaan we naar Stefan Nijpjes. Voetbalclub Luctor Heinkensand heeft in het toernooi om de districtsbeker in het amateurvoetbal voor een enorme verrassing gezorgd. Door eerste klasser Terneuzense Boys uit te schakelen. De zaterdag derde klasser won met 3-2 door onder meer deze goal van Kevin van Iersel. Hoe was het vandaag om voor jou tegen een ploeg als Terneuzense Boys te spelen? Ja, dat is altijd leuk en we hadden het er ook al over. Dit is goed om als Heinkensand ook te laten zien dat we niet alleen in de derde klas ook leuk kunnen voetballen, maar ook tegen zulke tegenstanders. Dus daar ben ik ook wel blij mee, ja.
Je ziet straks in Omroep Zeeland Sport een samenvatting van deze bekerwedstrijd. En je ziet ook beelden van de mosselloop in Westerschouwen, waar atleet Michael Peeman uit Sommelsdijk alle Zeeuwse lopers naar huis liep. En er is waterpolo, want DZK uit Vlissingen is niet langer ongeslagen in de tweede divisie van de mannencompetitie. DZK verloor in eigen bad kansloos met 8-12 van Katwijk, maar blijft nog wel bovenaan staan. Er was in de eigen aanval geen organisatie en in de verdediging werd er 3 keer wel een hele grote persoonlijke fout gemaakt. Keeper en 2 keer een verdediger die wel heel erg veel ruimte laat tegen jongens die in de eerste klas gespeeld hebben. En dat werd gelijk afgestraft. Graag tot straks in Omroep Zeeland Sport. Het was vanochtend nog vochtig en nevelig weer met veel bewolking, maar koud was het niet met direct een graad of 10. En het was droog en rustig met een zwakke tot matige noordoostenwind. Prima voor de wandeling en toen de zon nog wat beter door begon te breken, was het nog relatief zacht met een graad of 11 en uiteindelijk windkracht 3 tot 4. De wind gaat geleidelijk aan weer afnemen en wordt vannacht landinwaarts zwak genoeg voor de vorming van plaatselijke mistbanken. De minimumtemperatuur is 5 tot 7 graden. En morgenochtend zullen er verspreid mistbanken voorkomen die een tijdje blijven hangen. Dat kan verraderlijk zijn in het verkeer. Verder is het best een aardige dag met 's middags een zwakke tot matige wind en een mengeling van opklaringen en een paar wolkenvelden. De maxima vallen wat lager uit, die worden 8 à 9 graden. Dinsdag is de kans op hardnekkige mist of laaghangende bewolking groter, dan is er echt weinig wind, na een vrij koude nacht met minima rond 4 graden. Woensdag gaat het af en toe regenen en komt er weer wat meer wind. Maximumtemperaturen later in de week rond de 10 graden. En tot zover Zeeland Nu. Straks dus nog Omroep Zeeland Sport. Voor nu nog een fijne avond.